Jason de Jong, 11 jaar en rijdt zijn eerste strandcross. Dat lijkt me nogal wat. Ja, het is best wel wat. Alleen, je moet het gewoon, ja, je hebt gewoon de lef ervoor of niet. Waarschijnlijk vastgelopen. Je hebt zeg maar je zuiger, 6 cilinder omheen en die is kapot. Flink kloten! Ja, dat is het ook. Ja, niks aan te doen. Gebeurt. Hoort bij de sport. Hoort bij de sport. Hierachter gebeurt het, de strandcross in Vlissingen. Maar deze straat is ook niet onbelangrijk, want hier worden de plannen gesmeten en wordt er aan de motors gesleuteld. We spuiten vaseline op het blok, dus dan maken we hem wat vettig. En dan gaat het zand en het zout blijft niet op het aluminium zitten. Want zo'n strandcross is leuk, maar volgens mij best wel schadelijk voor je motor, of niet? Ja, hij krijgt best wel op zijn kloten, ja. Hoeveel moeilijker is een strandcross dan een gewone cross? 1000 keer moeilijker, want de ondergrond is heel anders dan je gewend bent. Dus ja, je moet veel gas geven, veel staan en je mag bijna nooit zitten. Hele stoere sport, maar ook niet zonder gevaren, hè? Nee, het is nooit zonder gevaar. Het is en blijft een risicosport. Als je goed serieus met je sport bezig bent, als je het goed voorbereidt en als je goed uitgerust bent, gezond eten, gezond op tijd naar bed voor die gasten, dat is erg belangrijk. Het is natuurlijk niet niks, een hele dure motor. Er gaat er natuurlijk wel eens kapot. Er gaat te veel kapot, laat ik het zo zeggen. Want dan gaat je achterrem kapot, dan je motor en dan de voorwiel en dan kan je weer 1000 euro kwijt. Zakgeld inleveren? Ja, dat wel. Ja, dat heb je ervoor over volgens mij. Tuurlijk, want het is liefde voor de cross. En de cross is alles voor mij. Recht voor de start hier. Begint het al een beetje te kriebelen nu? Ja, heel erg. Ik hoop dat ik mijn handen niet bezeer, want ik heb geen handschoenen. Ben je vergeten? Ja, die liggen nog bij de bus. En het zand, dat snijdt je heel erg tegen je handen aan. Je moet even doorbuiten dus. Ja, heel erg. Succes! Dank je. Een hoop kabaal. De uitlaatgassen doen allemaal zeer aan mijn keel. Maar volgens mij kan u dat niks schelen. Maar niet hoor, ik vind het prachtig. Wat is hier zo kick aan? Ja, mooi evenement toch, denk ik. Hey, een berg lawaai. Ja, het is ontzettend zwaar voor die mannen, dat kan niet anders. Het is echt, hoe houden ze het vol? Ah, ik vind het knap wat die gasten allemaal doen. Echt waar, ik heb er respect voor. Ja. Dus u zit hier nog wel een paar uurtjes? Ja, vanmiddag ook nog even lekker toeren. Dus, maar in ieder geval nou genieten. Jason, hoe ging dat? Nou, kapotte motor, dus ja. Kapotte motor? Ja, de motor is kapot. Dus ik ga vol gas en ik hoorde hem alleen maar stotteren en ja, het ging niet meer. Hij doet het niet meer. Kom, probeer het. Hij doet het niet meer, hij Balen. Ja, dat wel. Mijn eerste strandcross gelijk helemaal kapot. Maar ja, mijn motor liep gewoon, ja, niet. Hoe ging het met de handen? Pijn. Laat eens even zien. Eerste strandcross. Dat is dit toch niet heel slecht? Nee, dat niet. Ik had het toch, ik weet niet hoeveel ik ben. Ik denk laatst of zo. Maar ja, mijn motor, nou, volgend jaar beter.